Beste kijkers, van harte welkom bij Scheldemondig, het wekelijkse praatprogramma van RTV Scheldemond. Vandaag de gast een speciaal welkom voor de vorige en de nieuwe kinderburgemeester van de kinderraad in de gemeente Sluis. Shafat en Eva, ik ga jullie eerst vragen om iets over jezelf te vertellen. Wie zijn jullie? Ik ben Shafat. Mijn volledige naam is Shafat Leclerc Kaj. Zo. Ik ben 13 jaar. Ik zit op de middelbare school op het Lodewijk College. En thuis zijn wij met z'n 7. Ik heb 2 grote broers, 1 broertje en 1 zusje. Aha. En je gaat naar het college, hè? Heet Lodewijk het? College. Van Lodewijk. Zalderslaan. En wat vind je daarvan? Zelf is het wel een leuke school, want ik ken er al best wat mensen dus. Ja. En Eva, wie ben jij? Ik ben Eva Duvelsee, ik ben 11 jaar, zit op de kustschool in Katzand. Mijn hobby's zijn paardrijden, turnen en ballet. Verder houd ik veel van dieren en zelf hebben we ook poezen en kippen. En hoe vind jij het om naar school te gaan? Ja, ik vind het wel leuk. Gelukkig. En dan ben ik heel benieuwd of jullie willen vertellen hoe jullie kinderburgemeester zijn geworden. Ik ben kinderburgemeester geworden in de klas van Jack Werkman. Die kwam bij ons op school en die was aan het uitleggen hoe het gaat bij de gemeenteraad. En toen zei hij, ja, degene die willen, die kunnen zeg maar nu al voor de grap, ja, niet per se voor de grap, maar gewoon om te oefenen, een speech houden. Dus dat is een korte toespraak van 2 minuten. En dat moesten we dan doen en dat heb ik ook gedaan met nog een paar andere kinderen. Ja. En een week daarna hadden we een week om te voorbereiden met alles wat we hadden. En sommigen hadden een PowerPoint erbij gemaakt, sommigen niet. Ja. Zelf had ik er geen PowerPoint bij gedaan, ik had het gewoon met papier. Maar een PowerPoint, dat is met plaatjes of zo? Ja, met plaatjes. Ja, ik vond het niet leuk zeg maar, met de PowerPoint, want anders leek het net op een spreekbeurt en dat wou ik zelf ook niet. Aha. En dus heb ik het gedaan en werd ik gekozen van de 3 kinderen die het wouden doen, zeg maar. Ja. En daarna kwam er een gesprek tussen de nieuwe kinderraadsleden. Ja. En daarvan werd ik ook gekozen tot kinderburgemeester. En dat is was wel het. knap. Ja, gefeliciteerd nog. Al heb je nu afscheid moeten nemen, want Eva, hoe ben jij dan kinderburgemeester geworden? Toen ik nog in groep 7 zat, vroeg de juf aan ons wie er graag kinderraadslid wilde worden. Ja. En 3 kinderen wouden dat graag. En ik ook. En de andere kinderen van groep 7 moesten stemmen wie zij graag als kinderburgemeester wilden. Ja. En toen ben ik het geworden. En daarna mocht ik met alle andere kinderen die ook waren gekozen tot kinderraadslid in het gemeentehuis samenkomen. En 7 van de 11 kinderen die wilden graag kinderburgemeester worden. En, Dat is veel, toch? Ja, klopt. Best wel veel, ja. En Het lijkt wel de verkiezingen voor de Tweede Kamer van Nederland, hè? Dan heb je ook 20 of 30 partijen. ja. En de andere kinderen moesten weer stemmen en toen ben ik het geworden. Gefeliciteerd. Dankjewel. Laten we eens gaan kijken naar wat foto's van de vorige kinderraad. Waar we ook kunnen zien dat Shafat beëdigd wordt. Dat was ik. Toen ik officieel werd aangekondigd als kinderburgemeester. En daarna zie je Liam, de vorige kinderburgemeester. Aha, En, de vorige. Ja, de vorige. Met de vorige kinderraad, zeg maar. Ja.
En hier zie je mij bij mijn eerste toespraak. Net als Eva had moeten doen, heb ik dat ook moeten doen. En ja, dat is het wat ik bij deze foto kan zeggen. Ja. Dit was bij 4 en 5 mei. Ik samen met Christy, ook een kinderraadslid van Ede. En van de Berenburgt, de school naast mij. En daar heb ik ook nog een speech moeten houden. Een gedicht over 4 en 5 mei. Aha. Dan ben ik heel benieuwd wat jullie ouders ervan vonden dat jullie kinderburgemeester zijn geworden. Eva. Ja, die vonden het heel leuk en die waren heel trots op me. Zo. Ja. Mooi. En Shafat? Ja, voor mijn ouders was het nogal een verrassing. Ja. Want ik had niet zeg maar, gezegd dat ik meedeed met de speech. Maar toen bij de eerste kinderraadsbijeenkomst dan voordat we de eerste kinderraadbijeenkomst hadden, kregen we een brief. En toen had mijn moeder me geholpen met het schrijven van de speech, zeg maar. En die heb ik dan ook gebruikt. En ja, mijn ouders die waren heel erg trots en ja, gewoon blij, zeg maar. Ja. Ik stel voor dat we even naar het filmpje van Eva en haar kinderraad gaan kijken. Vertel maar wat we zien, want ook onder deze film hebben we het geluid even weggelaten, zodat jullie kunnen vertellen wat je te vertellen hebt. Laten we even kijken. Ja. Ja, daar werd ik naar voren geroepen. En het vorige ook, kinderraadslid die gaf me de oorkonde en de bloem. En toen de burgemeester gaf me de ketting. Ja. Ja. Mooi. Wat houdt het nou eigenlijk precies in om kinderburgemeester te zijn? Om als kinderburgemeester dan mag je vooral bij bijzondere gebeurtenissen mag je erbij zijn. Je mag zeg maar naast de burgemeester staan, zeg maar. En ja, je moet wel plaats kunnen vrijmaken, zeg maar. Want soms moet je dan naar een interview, net als nu. Of je moet bijvoorbeeld naar een belangrijke gebeurtenis. En als ik er een opnoem, als voorbeeld bijvoorbeeld 4 en 5 mei. Samen met de kinderraad bijvoorbeeld naar het Waternoodrammuseum. Oh, dat is hier of niet? Ja, dat is daar. Dat is, is dat een watersnood? Nee, toch? Nee, dat is bij een dijk. Aha. En een stukje verderop, daar was het Waternoodrammuseum. Aha. En daar heb ik dus ook met de kinderraad hebben we daar ook aan deelgenomen. En heb ik ook heb ik ook kennis gemaakt met de andere kinderburgemeesters. En ook heb ik ook gewoon nieuwe kinderen zeg maar, leren kennen. Ja, dat is wel leuk. We hebben meer foto's, want we vonden het zo mooi dat we er een paar hebben uitgezocht. Dan zien we jou wat dichterbij met andere kinderraadsleden, maar nog een heleboel andere kinderen, toch? Ja, een deel was volgens mij ook kinderraadsleden, volgens mij. Maar zelf weet ik dat niet. Maar daar sta ik dan en de meisje daarnaast was ook een kinderburgemeester. En de jongen die zeg maar naast mij stond, dat was gewoon iemand die naast mij stond. En een stukje achter, dan zie je 3 Maar wie staat er links van jou? Links van mij? Ja, wie stond daar dan? Dat was een oude kinderburgemeester. Oh, een grotere jongen. Ja, ik dacht misschien is het je vader. Nee. En dit zijn journalisten ook, hè? Ja, dat waren journalisten van het Jeugdjournaal. Oh, dat is wel leuk, het Jeugdjournaal.
Dan worden we niet alleen bekend in Zeeland, maar in heel Nederland. Ja. Ja. We hebben het gehad over wat je ouders ervan vonden. En we hebben het gehad over wat het nou inhoudt om kinderburgemeester te zijn. Jullie zijn ook gewoon raadslid, hè? 1 van de 11. Ja. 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 En dan is er nog een loco kinderburgemeester. Als je een keer niet kan of het hebt 2 evenementen op hetzelfde moment, dan kan de loco-burgemeester naar het tweede evenement, bijvoorbeeld. Maar dan is mijn vraag, wat is er nou zo leuk aan om kinderburgemeester te zijn? Ja, vooral gewoon wat ik net zei. Je mag bij bijzondere gebeurtenissen mag je erbij zijn. Je mag naast de burgemeester staan. En je vormt gewoon een goede band samen met de kinderraad. Ja, en zit je dan ook de kinderraad voor als burgemeester? Zelf heb ik dat niet zo zeg maar gezien. Want het was vooral samenwerken. Bijvoorbeeld toen we een speeltuin gingen uitkiezen in IJsendijken. Nou, we hebben nog een foto, volgens mij, van dat jullie een soort maquette maken. Ja, dat was bij Democracity. Democracity. Ja, dan moesten we samenwerken Ja, om een stad te bouwen, zeg maar. mooi hoor. En dan deden we zeg maar net als de Tweede Kamer en dan waren er allemaal ideeën, zeg maar. Zoals je kan zien waren er ook 2 tafels. En dan aan de ik zat aan de linkerkant. En de andere, die zaten dan of aan de linkerkant of aan de rechterkant. En dat was dan zeg maar een soort partij. En dan moest je dan beslissen wat moest erin, wat moest in de stad, zeg maar. Zoals de rode huis dat je kan zien. Dat was dan bijvoorbeeld een dakloze opvang. Zo. En dat was het dan vooral. Ja. En jij woont in Oostburg, toch? Ja, zelf woon ik in Oostburg. En daar zijn ze ook met een masterplan bezig om te kijken welke gebouwen waar komen. En voor wat en voor wie. Eva, wat is er voor jou zo leuk aan om kinderburgemeester te zijn geworden? Ik vind het ook, het lijkt mij ook heel leuk om zo bij allemaal van die belangrijke gebeurtenissen of gelegenheden te zijn. Dat lijkt me heel leuk. En om daar samen met de burgemeester naartoe te gaan. Ja. En de local burgemeester of een kinderraadslid. Ja. Oké. Ik heb nog een rare vraag. Wat is er het spannendste of het verrassendste of allebei of het grappigste dat je als kinderburgemeester mee hebt gemaakt of nog mee gaat maken misschien? Dat weet je dan misschien nog niet. En Shafat, wat is er? Bij mij het spannendste, dat was bij de nieuwjaarsopening, zeg maar. Want dat waren samen met bekende mensen, zeg maar. En dan vond ik het wel gewoon spannend, want dan stond je wel voor veel meer mensen dan eerst. Ja. En het grappigste, dat was samen met de kinderraad naar het Waternoodsmuseum in dat busje. Zeg. Waar we wat van gezien hebben op die foto's. Ja. Dat was het grappigste. Ja. En was er ook nog iets verrassends? Verrassendst? Ja, dat was ook bij het Waternoodmuseum. Ja. Want dan was er een cameraman en dan moesten we naar het water kijken, zo over de dijk. En blijkbaar was dat dus een cameraman van het Jeugdjournaal en kwam ik op het Jeugdjournaal. Hartstikke goed. En Eva, wat is er voor jou spannend, verrassend of grappig als kinderburgemeester? Het lijkt mij wel spannend om dan voor heel veel mensen een speech te moeten houden. Maar dat lijkt me ook wel tegelijkertijd dan ook wel weer heel leuk. Ik weet nog, toen ik mijn eerste, jullie noemen dat speech, hield voor de school, de middelbare school, voor 1000 leerlingen. Nou, ik stond echt met knikkende knieën, alleen ik had een wijde broek aan, dus dat konden ze niet zien. Wat heb je zoal bereikt, Shafat?
samen met de andere kinderen? Met de kinderraad hebben we kunnen kiezen wat voor speeltuin er in de nieuwe wijk in IJsendijken zal komen. Aha. En dan hebben we dus ook moeten besluiten waar het materiaal van moest zijn, de kleuren zeg maar. En of alles nog wel zou passen. En dus hebben we ook alles moeten meten. Bijvoorbeeld de schommel hebben we moeten meten. En de schommel hebben we dus moeten meten. En ja, het was gewoon leuk om samen met de kinderraad te beslissen. Ja. Zeg maar. En Eva, wat wil je bereiken als kinderburgemeester? Daar hadden we het eigenlijk al met de kinderraad over gehad. En we hadden een paar dingen besproken. Pesten, want we willen graag dat pesten helemaal stopt. Nou, dat wordt tijd. Ja, vind ik ook. En de verkeersveiligheid vinden we ook belangrijk voor kinderen. Nou, dat is ook heel belangrijk. Ja, en het zwerfafval. Want er komt steeds meer van. En Ja, hè? ja, dat is gewoon ook heel storend. En het Maar is niet iedereen goed voor geeft de het milieu. kinderen altijd de schuld, hè, van het zwerfafval. Dat weet ik niet. Heb ik niet echt gehoord. Oké. Ik heb een laatste vraag, want we hoeven geen half uur vol te praten hoor. Wat is jouw droom voor de toekomst van deze streek? Laat ik deze keer beginnen met Eva. Ik zou het heel fijn vinden als later als je afgestudeerd bent en buiten Zeeuws-Vlaanderen en dan wil je weer graag weer terug. Ja. En dan wil je een huisje kopen, maar dan is er geen huis te vinden of het is veel te duur en dan kan je het niet betalen. En dat je dan nog iets, dat er dan nog een huisje voor je over is. Dat het niet allemaal bijvoorbeeld een tweede huis is van buitenlanders of ja, Toeristen. ja, toeristen. En zaterdag was er een bijeenkomst in Hulst voor heel Zeeuws-Vlaanderen over de woondromen van jongeren. Ja. En daar gaan jullie als kinderraad op inspelen. Dat Ja. wat jullie gaan adviseren, dat er meer mogelijkheden zijn om terug te komen naar je studie. Hartstikke goed. En Shafat, je bent geen burgemeester meer, maar nog wel betrokken natuurlijk. Dus aan jou dezelfde vraag, wat is jouw droom voor de toekomst van deze streek? Voor mij is vooral meer groen, want bijvoorbeeld als je kijkt naar Rotterdam en je kijkt bijvoorbeeld op het NOS, dan zie je vooral dat ze meer huizen gaan bouwen of flatgebouws en dan pakken ze juist meer land in. En dan is er gewoon ja, amper plek voor ja, de natuur. Ja. En ja, dat is het gewoon. Oké, dan ga ik jullie bedanken voor je aanwezigheid en de goede antwoorden die jullie gegeven hebben. En dan bedoel ik niet dat je er een punt voor krijgt of dat er foute antwoorden zijn, maar ik vond jullie antwoorden heel goed. Dan ga ik naar de kijker en jullie mogen mee, want de kijker bedanken we altijd. En we hopen dat ze genoten hebben van jullie verhalen. En volgende week in Scheldemondig een collega met een andere gast. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Tot dan.